YMCA. YMCA. Hartelijk welkom, we zijn bij YMCA Impact Day. YMCA is een groot internationale jongerenorganisatie waar jonge mensen de kracht van het samen beleven ontdekken. Ze doen dingen samen, de groep is belangrijk. Het is een grote internationale vrijwilligersorganisatie. Vandaag vieren we de 162e verjaardag van YMCA Nederland. Hier op de locatie van YMCA Scheveningen. De YMCA heeft op 250 plekken locaties in Nederland waar jeugd- en jongerenwerk gedaan wordt door enthousiaste vrijwilligers. En die worden ondersteund door een aantal beroepskrachten. De YMCA is internationaal. We doen veel aan uitwisselingen. We hebben veel vakantiekampen voor kinderen met een hulpvraag, kinderen met diabetes, kinderen met autisme, kinderen met autistische stoornissen. Daar doen we hele leuke dingen mee. En vandaag laten we eigenlijk zien wat de YMCA allemaal is. Dus iedereen ontmoet elkaar. Ik ben thermometer bij Show en Drum van Haren Duindorp. Een vereniging die al 66 jaar in Scheveningen actief is. En onze relatie met de YMCA is dat wij eigenlijk de blaaslessen van de YMCA, die geven wij. En dat doen we bij onze vereniging. Dus de saxofoonlessen, de dwarsfluitlessen. Die leerlingen van de YMCA die komen bij ons op les om een instrument te leren spelen. Heel veel leuke enthousiaste kinderen die elke keer weer klaarstaan om een instrument te leren spelen. Dus, YMCA. YMCA is gestart eigenlijk in Londen in de tijd van de industriële revolutie, waarin jonge mensen, jonge mannen naar de stad trokken, 6 dagen aan het werk waren en de 7e dag eigenlijk het geld dat ze verdienden alleen maar aan het opdrinken waren. En toen was er meneer George Williams, Sir George Williams, die zei dit moet anders kunnen. En die heeft met een aantal andere jonge mannen gezorgd dat de jonge mensen zich konden ontwikkelen op een andere manier. En dat deden ze met leuke creatieve, recreatieve activiteiten. In Nederland zijn we dus opgericht in 1853. Eigenlijk vanuit hetzelfde idee. Met een fabriekseigenaar en een arbeider die zeiden, dit moet toch anders kunnen. En in 1855 is dat met 9 landen, waaronder Nederland, internationaal opgericht. En inmiddels zit het in 119 landen met 54 miljoen aangesloten leden. Dus wij zijn de grootste jongerenorganisatie wereldwijd en de oudste in Nederland. Wij denken dat iedereen erbij hoort, het inclusieve denken. Iedereen is onderdeel van deze samenleving. En als we zorgen dat mensen goed meedoen, dat jonge mensen goed meedoen, dan is er geen uitval in de samenleving. En zeg altijd maar, goed jeugdwerk is de preventieve jeugdzorg, want dan komen ze er niet. Heeft u een kerkelijke inslag? Nee, de YMCA is wel zoals elke organisatie in Europa ongeveer vanuit de christelijke traditie gestart. We zijn niet kerkelijk gebonden, maar verloven onze roef niet. We werken vanuit christelijke waarden en normen, waarin respect, het zorgen voor elkaar, het voor de ander er zijn, belangrijke waarden zijn. En daarom doen we dit soort activiteiten waarin iedereen welkom is, ongeacht achtergrond. Nederland heeft nu geprobeerd zoveel mogelijk verschillende YMCA's, de verschillende plaatselijke afdelingen, bij elkaar te brengen op deze dag. Zoals YMCA Zutphen met heel veel spellen aanwezig, YMCA Buitendoor die is aanwezig. Er wordt verteld over een olijfbomenproject. We hebben ook Proto, die hebben we naast ons staan, die ook een eigen ding laat zien vandaag. Proto is een organisatie wat 1 keer per jaar een jongerenweekend organiseert voor christelijke jongerenverenigingen, CJV's, GJV's en andere jongerenverenigingen en die komen 1 keer per jaar samen in Rokanje. En we zijn heel weekend vol activiteiten, 80 25 kilometer spellen, feestavonden. Ik heb de kans gehad om voor YMCA in Nederland als vertegenwoordiger een beetje naar verschillende conferenties te gaan. Waar dan
jonge mensen van over heel de wereld samenkomen. Ik ben in Praag geweest voor een festival in 2013, waar 5000 jonge mensen van echt vanuit heel Europa, Amerika, Latijns-Amerika samenkwamen. En dan is het gewoon ontzettend leuk en heel leerzaam om dingen te delen, om te delen wat wij hier bijvoorbeeld in Scheveningen doen, maar ook wat er wordt gedaan bijvoorbeeld in Kosovo, waar ze een heel land aan het opbouwen zijn, of in Latijns-Amerika, waar de YMCA kostscholen runt en kinderdagverblijf, omdat het gewoon niet wordt geregeld op een andere manier.